Hoi iedereen en welkom. En welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag ben ik in het atelier van de SKVR, waar ik ooit een cursus heb gevolgd voor modeontwerpen, voor moleren en patroontekenen. En deze ruimte die geeft mij gewoon zoveel inspiratie. Als ik hier ben, dan voel ik me echt gewoon vervuld van geluk. En dan denk ik echt, ik wil hier nooit meer weg. Ik wil nooit iets anders. Nooit meer iets anders. Dit is gewoon echt waar ik leef en waar ik gewoon het gevoel heb van hier kan ik mezelf zijn, hier kan ik mijn hele creativiteit kan ik hier kwijt en ja, ik vind het hier gewoon geweldig, dus liefst ben ik gewoon hier. Vandaag wil ik inspiratie opdoen voor het opbouwen van een brandboek. En een brandboek is geen ondernemingsplan, maar een brandboek is een soort boek of document of stuk waar je voor jezelf zeg maar jouw brand visueel maakt. Dus waar jouw brand voor staat, dat zet je op papier. En dat is iets anders dan een moodboard. Dat heb ik natuurlijk in de vorige aflevering gedaan. In een brandboek komt bijvoorbeeld ook naar voren. Wie is jouw doelgroep? Wat ga je precies maken? En voor wie? Wat doet jouw doelgroep? Waar kijkt jouw doelgroep naar? Wat draagt jouw doelgroep het liefst? Hoe voelt jouw doelgroep zich? En hoe ziet dat er dan uit? Hoe ziet jouw doelgroep eruit? Hoe ziet je kleding eruit die je voor je doelgroep specifiek gaat maken? Hoe gaat je hele lijn eruit zien? Komen er nog accessoires bij? Ga je ook schoenen maken? Ga je ook tassen maken? En dat wil ik vandaag met jullie een beetje op papier zetten. Ik ben daar dus echt niet zo heel erg goed in. Zoals jullie weten, dat is natuurlijk ook de reden dat ik deze serie maak. Het is voor mij best wel moeilijk om mijn gedachten gekaderd ergens, om van mijn gedachten zeg maar iets kant en klaars te maken, omdat het gewoon een weerwar is van gevoelens en sferen en dingen die ik gewoon voel. En dat zet ik dan op papier en dan teken ik een mooi ontwerp, maar er zit niet echt een hele structurele gedachte achter. Dus dat leek me wel heel erg leuk om dit met jullie vandaag te gaan doen. Ik wil me vandaag eigenlijk gaan beperken tot drie dingen die ik heel belangrijk vind. Die in het brandboek moeten komen. En dat zijn: wie, voor wie is het? Wat is het? En hoe ziet het eruit? Dus ik heb het hele brandboek heb ik dan naar drie punten gebracht. Wat ik denk is dat mijn klant een vrouw is, natuurlijk. Mag ook een man zijn. Maar ik denk voornamelijk vrouwen. En natuurlijk onze lieve extravagante mannen onder ons. En een vrouw denk ik dan, die eigenlijk leeftijd vind ik slechts een nummer. Ik vind dat dat in mode niet geldt, dus dat mode gewoon voor iedereen is en dat leeftijd daar zeker geen rol in speelt. Dus ik vind het heel erg lastig om die doelgroep echt een beetje gekaderd te houden. Maar als het dan toch moet, laten we dan zeggen vrouwen tussen de 28 en 45. Ze houdt van mode en ze houdt van mooie mode, ze houdt van aparte mode, ze houdt van kunst. Zij houdt van reizen, zij houdt van lekker eten, zij houdt van goede restaurants. Zij hoeft niet per se een relatie te hebben. Ze houdt van haar eigen carrière maken, zij houdt van zelfstandigheid. Ze is onafhankelijk, ze is sterk, maar ze is ook tegelijkertijd gevoelig. Ze is zachtaardig, ze houdt het liefst van dieren, is bewust, eet bewust, hoeft niet per se vegetariër te zijn, maar wil dat wel graag en staat er niet negatief tegenover. Ze houdt van sporten, ze zorgt voor haar lichaam, ze houdt van verzorging, ze houdt van schoonheid, ze houdt van haren doen, ze houdt van de kapper, ze houdt van haar nagels. Zo zie ik het helemaal voor me. Het tweede punt wat ik graag in mijn brandboek wil gaan verwerken is: wat wordt het? Dus ik heb net gezegd voor wie het wordt, maar wat wordt het? Een lijn met alleen maar jassen? Wordt het een lijn met alleen maar pantalons? Wordt het een lijn met
alleen maar hele grote jurken die maar twee keer per jaar uitkomen. Wat wordt het voor lijn? En ik heb voor mezelf bedacht dat ik gewoon echt alles wil doen wat er is. Dus binnen de mode natuurlijk. Maar ja, mijn creatieve geest gaat verder dan alleen maar jassen of alleen maar broeken. De ene keer teken ik een broek, de andere keer teken ik een corset. Dan is het weer een hele grote jas met een hele grote kraag. En het gaat zelfs zo ver dat ik mezelf wel ertoe wil dwingen om uiteindelijk ook uit te breiden met bijvoorbeeld schoenen en accessoires en tassen. Dus ja, als je al zulke soort gedachten hebt, dan denk ik dat het niet zo verstandig is als je jezelf gaat beperken. En dat je daar dan ook gelijk ja, goed mee naar buiten komt. Dat het niet... Tuurlijk moet je wel beginnen met opbouwen. Dus ik zal niet gelijk beginnen met schoenen en met tassen. Maar ja, ik zou wel gewoon een volledige collectie willen ontwerpen ieder seizoen. Dus dat betekent herfst, winter, lente en zomer. Dat zijn dus 4 collecties per jaar. En dan ook gewoon volledig. Dus dat betekent, er zitten pantalons in de collectie, er zitten blouses in de collectie, er zitten jasjes in de collectie, grote jassen, jurken, cocktailjurkjes, mantelpakjes, gewoon de hele mikmak, als ik het zo voor me zie. En ja, je moet natuurlijk ook wel jezelf gewoon echt, gewoon, dat is wel mijn overtuiging, just do it. Gewoon, weet je, het is allemaal about hoe je jezelf ziet en als je denkt dat je het kan, dan kan je het ook. Ik ben wel heel erg van dat positieve denken. Het laatste punt is hoe. Hoe ga ik die collecties dan maken? Wat ga ik voor stoffen gebruiken? Waar ga ik het laten maken? En ja, hoe ga ik dat doen? En ik moet zeggen, ik ben daar nog niet helemaal over uit. En dat is misschien ook wel heel erg leuk voor de volgende aflevering. Omdat ik gewoon echt denk dat je daarvoor echt op pad moet gaan. Naar stoffenmarkten, naar stoffenbeurzen. Naar ateliers die voor je kunnen produceren, naar ontwerpers die met je mee kunnen tekenen, patroon kunnen tekenen, want dat kan ik zelf nog niet zo goed. Dus dat is nog een beetje een ja, grijs gebied voor mij, dat ik denk van ja, ik kan het gewoon nog niet invullen omdat ik daar nog niet echt zelf fysiek ben geweest. Dus, maar hoe ik het nu voor me zie, is het echt gewoon collecties met hoogwaardige stoffen. Hoeft niet alleen maar hoogwaardig te zijn. Ik bedoel, ik wil ook wel hele mooie denimstoffen erin verwerken. Of ja, gewoon hele mooie katoenen. Maar het liefst als het aan mij ligt, ook ja, hoogwaardige zijdenstoffen. Bijvoorbeeld uit India. Hele mooie prints uit Azië. Heel mooi geweven linnen. Ik wil wel echt een beetje op zoek gaan naar de exclusiviteit. En dat wil ik dan ook gewoon naar mijn klant brengen, want ik denk dat zij daar van houdt. Mooie prints, stoffen uit India, Kashmir, mooie prints uit Iran en ga zo maar verder. Zo zie ik dat helemaal voor me. In ieder geval, voor het hoe en wat en hoe ik het ga doen en waar ik het ga produceren, daar kom ik de volgende keer weer op terug in de volgende aflevering. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te kijken. Vergeet natuurlijk niet je duimpjes omhoog te doen als je dit een leuk filmpje vond. En ik hoop jullie bij de volgende aflevering weer te zien, waarin ik jullie verder meeneem in het proces. Vergeet je natuurlijk ook niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik je graag de volgende keer weer. Oké, bye bye!